Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de vorige oorlog. Generaals bereiden zich altijd voor op de vorige oorlog. En tot dit weekend was de vorige oorlog, de oorlog tussen Rusland en Oekraïne. En we zien dan ook in de pers de laatste weken, maanden, dat we ons moeten voorbereiden op een hele andere oorlog dan we dat tot nu toe dachten. Want kijk maar naar Oekraïne en Rusland. Dat is een oorlog waarbij je heel veel artillerie nodig hebt, heel veel drones nodig hebt en ook heel veel soldaten. En tanks hebben daar een beperkte rol. Die oorlog is totaal anders als waar de NAVO zich op had voorbereid. Dus er was sprake van, ja, we moeten onze strategie aanpassen. Maar nu is er een nieuwe oorlog ontstaan, dat is die tussen Israël en Iran. En die oorlog lijkt heel veel meer op de oorlog zoals de NAVO zich tot nu toe had voorgehouden. Als zijnde van ja, op die manier gaan wij Rusland aanpakken, zou het tot een oorlog komen. En dat is luchtoverwicht en dan aanvallen op afstand. We zien nu dat Israël het luchtoverwicht in een deel van Iran heeft. Heel snel gekregen, in 2 dagen gekregen. En daar dus zijn gang kan gaan. Dat betekent niet dat Iran niks kan doen. Want de rest van Iran is nog wel vrij toegankelijk voor Iran zelf. Is nog niet beheerst door Israël. Dus Iran kan van daaruit nog steeds raketten en drones sturen. En dus moet je je voorbereiden op het feit dat er raketten en drones binnen zullen komen. Maar ja, eigenlijk heeft Israël nu op het belangrijkste deel van Iran het luchtoverwicht en is daar dus heer en meester in de lucht en op de grond. Want Israël kan nu daar figuurlijk gezien alles zien. En wat ze daar ook voorbereiden, Israël zit er bovenop. En dat blijkt ook wel, want alle raketten die dus in dat deel van Iran afgeschoten zouden worden op Israël, en dat was wel het zwaartepunt daar, die zijn ook afgeschoten, want Israël was er al en heeft dus haar raketten en drones gestuurd naar die lanceerinrichtingen die klaar stonden om raketten te verschieten. En dat heeft dus ongelooflijk veel doden aan Iraanse kant opgeleverd, want die hele raketlancering is dus mislukt. Die raket ontploft op de grond en dan begrijp je dat heel de bemanning van die raketlanceringsinrichting natuurlijk omgekomen is. Iran was van plan om tussen de 1000 en 2000 raketten te sturen naar Israël, zodra dus zoiets zou gebeuren. Er kwamen er ongeveer 200. Dat betekent dat er zeker 800 door Israël tegen zijn gehouden. En ja, dan is de vraag, is dat onderweg geweest of is het bij de lancering geweest? Nou, ik heb video's gezien van heel veel ontploffingen van de lanceerinrichting. Dus Israël heeft daar militair gezien een enorme slag geslagen. En betekent dus dat de oorlog zoals die is in Oekraïne en Rusland, dat dat een oorlog is die je eigenlijk niet zou willen hebben, want die kost heel veel van je mensen. Het is een zware oorlog, veel leed, iedere oorlog is leed, maar je soldaten zitten jaren in het veld, komen allemaal op psychische problemen terug, terwijl nu Israël in 3 dagen doet waar Rusland in 3 jaar nog niet aan heeft kunnen dromen. Dus dat is wel even het verschil van hoe pak je dit aan. Dat luchtoverwicht is nog steeds belangrijk. Dus die roep in de NAVO van we moeten onze strategie veranderen, die is niet juist. Je moet wel delen van je strategie veranderen. Wat duidelijk is dat luchtafweer ongelooflijk veel belangrijker is geworden als dat het voorheen was. Want je kan nu eigenlijk duizenden drones verwachten. En drones kunnen drones zijn van €300. Van die hele kleintjes die op 5 meter hoogte aan het vliegen zijn. Dan moet je een afweer voor hebben. Nou, een jachtgeweer is voldoende. Maar er zijn ook drones die kunnen 10 kilometer hoog vliegen. En die kunnen met honderden kilometers per uur vliegen. Ook daar moet je een afweer tegen hebben. En dat zal dan een raket moeten worden. Dus daar zit een enorme laag verschil ook in die luchtafweer. Dus je moet van 5 meter tot 10 kilometer kunnen afweren. En daar zal je heel veel verschillende wapens voor moeten hebben. En Rutte heeft al aangegeven van dat budget voor luchtafweer, dat moet keer 4, wil je afdoende afweer hebben. Want ieder land is in staat om tienduizenden drones te sturen. Die kosten verhoudingsgewijs heel weinig. 1 ballistische raket is 1000 drones.
Ja, dat is nogal een verschil. En 1000 drones maken meer kans om slachtoffers te maken dan die ene raket die misschien wel onderschept wordt. Dus daar zie je dat er echt wel die oorlog veranderd is. Maar nu die oorlog in Iran, Israël-Iran, dan zie je dat het concept van de NAVO nog steeds geldt. Op afstand met luchtoverwicht je tegenstander eigenlijk dwingen tot de verdediging en dan kan je weinig. Hoe dit gaat aflopen, we zullen het nog moeten afwachten. Maar de klap die Iran had willen teruggeven, die is niet gekomen. De vraag is of ze dat nog kunnen. Dan zitten de Iraanse inwoners, die zitten nu in een spagaat. Want aan de ene kant zijn ze het regime in Iran, in Teheran, zijn ze spuugzat. Aan de andere kant, Israël is voor alle Iraniërs de vijand, de aardsvijand. Dus aan de ene kant is dit een verzwakking van het regime. Heel veel mensen willen dat graag. Aan de andere kant is het Israël die dat nu veroorzaakt. En daar zullen ze geen van allen blij om zijn. Dus het is voor Iraniërs ongelooflijk moeilijk van hoe moet ik hier nu emotioneel in staan. Want ja, eigenlijk zijn het twee kwaden die nu gebeuren. En het is voor de bevolking van Iran te hopen dat dit leidt tot een regime change, tot een verandering van de leiding. En dat Iran weer een land kan worden waar je wat meer vrijheid hebt. Het feit dat de religieuze elite de leiding heeft genomen na 1979 was het. Dat is geen goede zaak gebleken. Dat is nergens een goede zaak gebleven. Dat was het niet in de middeleeuwen in Europa. Dat is het niet in Iran nu. Dat is ook niet in Afghanistan. Dan wordt dat onderdrukking. Want de moela's in dit geval en imams die willen hun wil opleggen aan de rest. En het is dan hun wil in naam van Allah en dergelijke. Dat is een manier van leven die heel veel mensen onprettig vinden. Ja, die Iraniërs zitten nu dus met een probleem. Moet ik nou blij zijn of moet ik nou niet blij zijn? En ja, dat is iets waar ze zelf uit moeten komen. Het is de vraag of nu het regime gaat vallen. Dat gaat niet zomaar gebeuren door een aanval van Israël. Hoe zwaar die aanval ook is en nog gaat worden. Want Israël is nog niet klaar, zeggen ze. Maar daar valt het regime niet voor. Als het regime valt, dan moet dat komen omdat de bevolking en het leger zeggen van oké, wij zijn het nu zat. Of dat gaat gebeuren, dat is maar de vraag. Misschien is het wel te hopen voor de wereld dat het gebeurt. Want dan is die dreiging van die kernwapens van Iran, die is hopelijk ook weg. Maar ik moet wel zeggen, het godsdienstige verschil tussen Iran en bijvoorbeeld Saoedi-Arabië blijft bestaan. Dat blijft een bron van irritatie, want ze hebben een verkeerde geloofsovertuiging. Dat blijft een bron van hullie tegen ons. En ja, dat gaat niet veranderen. En dat maakt dus dat die vijandbeeldcreatie daar toch blijft in het Midden-Oosten. Daar ben ik gewoon bang voor. Ook richting Israël, die dan toch wel gezien wordt als zijnde van we moeten er wel op letten, want ze zijn wel zo machtig. Waar zitten ze nog meer te vroeten in ons land? Hetzelfde wat Rusland doet in Oost-Europa in feite, maar ook in Oekraïne al vooraf. Een beetje zitten vroeten in dat land, dat is onprettig. Israël doet dat dus ook. En dat gaat ook een probleem geven in de toekomst. Zelfs met een ander regime. Iran doet dat nu ook. In Jemen, maar ook Saudi-Arabië proberen ze toch de zaak een beetje aan te passen naar wat hun willen. Dus dat soort irritaties blijven, ook met een regime change. Maar misschien de scherpe kantjes er wat af. Het is te hopen voor het Midden-Oosten dat dat leidt tot die situatie, dat die scherpe kantjes er wat afgaan. Maar dat is wel wensdenken, vrees ik. Goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!